Een perilim plaatste Julia de Klerk nog mooie hege plafonds in een sportskwallen op de Harkema. Maar ze hineer voor zijn kind dat het verwarming van de romtes zat duur worden zoe. De hege gasprijzen binnen nog maar één van de redenen waarom Julia de stekker uit de sportskwallen loekt. Na de eerste 3 coronaperiodes werd het steeds moeilijker en toen kwam er de energiecrisis overheen. De boodschappen werden duurder en daardoor merkte ik dat het aantal aanmeldingen naar achter bleven. Ik had eerst ruim 250 leden en uiteindelijk ben ik gehalveerd. Een sportabonnement is een van de eerste luxe zaken dat mensen op bezuinigen in tijden van jildpine. De contributie verheeg je wie voor Julia geen optie. Het docht haar zeer, want de sportskwallen op de Joerdijske locatie is al 12 jaar. Het voelt aan als een klein stukje falen aan de ene kant. Het is mijn kindje, ik wil het niet loslaten. In je hoofd zoek je naar oplossingen, naar mogelijkheden. Naar wat kan ik nog meer doen? Kan ik een deel van mijn locatie afstoten? Kan ik samenwerken? Maar uiteindelijk moet je toch tot de conclusie komen dat het niet levensvatbaar meer is. Op 23 december sloot Julia de dwarm van haar sportskwallen. Hiondal houdt Julia net op. Ze gaat van huis uit verder met haar dieetadvies. Maar Julia maakt het haar grote zorgen over het ondernemersklimaat in Nederland. Zij hoopt op een hongerrikking van het regeer. Hoewel die voor haar te let komt. Ik hoop dat de overheid mee kan helpen, dat de overheid een subsidie kan geven. Ik denk dat er nog heel veel ondernemers gaan stoppen met ondernemen. Ja, ik maak me daar ernstig zorgen over. Ik zie eigenlijk weinig perspectief nog om te ondernemen.